Still feel the tension each time I pull the brake up. Sliding down 7th Ave with just Jamaican makeup. Tripping over garbage cans, smelling like hoe. Who's sold to farm to find out why Lou never says hello. Bankovervaller. Ja, en is het al eens een keer slagen? Nou, dit antwoord heb ik puur gejat van New Order, die een jaar of 50 geleden exact deze vraag gesteld kregen. Dus, maar ik dacht, die hou ik erin als het me ooit overkomt. Ja, ik zie mezelf meer als een elektronische electro-jazz punk songwriter. Dat is dus wat ik hier live doe, is daardoor dus ook anders dan wat je op een plaat hoort. Hè? Mijn plaat zijn echt mooi uitgebalanceerde studioproducties. Dat kan ik live niet zo reproduceren. Live kies ik een andere vorm en dan zie ik mezelf toch meer als een elektronische songwriter. Das Volk is een fressende kadaver. Mijn hemel, wat een titel. Dat volk heb ik, die titel heb ik te danken aan het feit dat ik hier vroeger gewoond heb in Leeuwarden. In 1988, laat ik zeggen, als je vroeger van Leeuwarden naar Amsterdam wilde, was liften heel vaak een goede manier. Dat was snel en goedkoop. Dit was net meer, hè? Sinds de OV-kaart voor de studenten hoeft niemand meer te liften. Maar net meestal meer aan de kant. Maar, Ik stond met een vriendin aan het eind van de Harlingenstraatweg, die ken je wel, daar voorbij het Europaplein bij de benzinepomp, Amsterdam. En meestal stopte dan binnen 10 minuten wel een auto. En dat was nu ook het geval. En dat was een man en een vrouw, een Nederlandse vrouw en een Duitse man, die mij en de vriendin met wie ik lifte meenamen. En die man had nogal extreme opvattingen over van alles. Hij was nogal anti-Hollands, wat natuurlijk erg bevorderlijk was voor de gezelligheid op de achterbank. Hartje Nederland. Hij vond het Nederlands, dat is toch eigenlijk geen echte taal. Dat is meer een soort plat Duits dialect. Waarom zou Nederland een eigen leger moeten hebben? Want we walsen zo over jullie heen. En de opvattingen, naarmate we dus verder... Hij reed ook plankgas over de afsluitduik. Schoot wel lekker op, maar de opvattingen werden ook steeds extremer. Uiteindelijk, ik zal het even kort houden. Hij twijfelde enorm over het nut van democratie. Of mensen daar eigenlijk wel klaar voor waren. Of mensen daar niet gewoon te stom voor waren. En dat benadrukte hij dus verschillende malen. En ik zag hem alleen maar van achteren met zijn vingertje. Das Volk ist ein fressender Kadaver. And she shows up hours late, sees herself waving a napkin, doesn't understand the menu, mispronounces every item, finally orders the main course, then again waving her napkin when she wants a different main course, constantly licking her knife. Have you ever had dinner? Wat is het verhaal van deze plaat verder? Nou, het verhaal is eigenlijk wel dat thema van... ik heb een nummer, dat heet Dangerous Times, I'm Not a Kennedy. Dat zijn eigenlijk allemaal wel anekdotische dingen die me echt zijn overkomen. Maar nu ik het op een rijtje heb staan, denk ik van ja... Het is eigenlijk een tijd die dit tijdsgewricht beschrijft. Niet dat ik dat van oorsprong van plan was. Maar goed, kennelijk heeft dit wat we nu meemaken er altijd wel een beetje aangezeten. Met Trump of Wilders of Poetin, noem het allemaal maar op. Israël, Gaza. Het zijn eigenlijk natuurlijk onderwerpen die niet van de ene dag op de andere... Je voelt het al 10, 20, 30 jaar aankomen. En dat die plaat van mij nu uitgerekend uitkomt... Dat had ik ook niet van tevoren zo gepland natuurlijk. All throughout the dinner I felt like a total sinner for not knowing right from wrong or how we'd ever get along. I wonder if losing her face could help us save the human race. When a soft kiss in an egg would make her leave me with the jack. Vanochtend is bekend geworden dat het album Das Volk ist ein fressender Kadaver de prijs heeft gewonnen in de categorie elektronisch en experimenteel voor de Prijs der Deutschen Schallplattenkritik. En dat is in Duitsland, ik ken hem eerlijk gezegd niet, bestaat al sinds de jaren 60, is in Duitsland een gerenommeerde prijs met een vakjury van in totaal 160 juryleden, maar dan per genre een groep. En ik had best een geduchte competitie, dus ik vond het op zich al leuk dat ik genomineerd was. I'm sure I'd kill for love. I'm sure I'd kill.